Goedenavond mensen, mijn naam is Dio van Gebroeders Wolf. Ik sta hier in Amsterdam, Bumperklever, de naam zegt het al. We gaan vandaag gewaagde vragen stellen. We gaan ietsje verder. Misschien krijg ik een wanta vandaag, ik weet het niet, maar ik ga zo het wel zien. Vergeet niet te abonneren op ons YouTube kanaal en volg ons, like, deel en praat erover. Ik sta hiernaast. Angelo Media. Yes man, wat doe je hier man? Veel man. Ga je het gezellig hebben? Sowieso. Ja, losgaan? Nee, los sowieso niet. Ga je bumper of ga je kleven? Nee, ik doe niks. Ik ga alleen maar filmen, niks meer. Niks meer. Ik heb een paar gewaagde vragen hier. Dus Ja. bumperkleven toch. Je leert iemand kennen, Ja? een meisje kennen. Je denkt, hé, met jou wil ik zijn. Ik wil de toekomst met jou. Ga je daar naar haar bodykant vragen van hoeveel man heb je? Nou, Belangrijk. het is niet belangrijk. Die vrouw heb ik nodig nog. Wat heb je nodig? Die vrouw heb je nodig toch? Je hebt, Want haar verleden doet het niet toe. hoe is jouw verleden dan? Snap je? Dat is toch raar toch? Maar stel voor, je vrienden kennen haar, hoe ze vroeger was. Bro, vroeger is vroeger, nu is nu toch? Ja man, gentleman. Get ook bij. Oké. Wil je een dochter als hoer? Of een zoon die gay is? Ik heb ze allebei. Serieus? Allebei. Zijn mensen toch? Je zou je dochter gewoon... Hoezo? Is ze hoer toch, Mattie? Wat moeten we doen? Moeten we in elkaar slaan? Is haar leven, broer? En die zoon gay, God heeft het voor mij gestuurd zo toch? Wat moet ik doen? Ik moet afsteden toch? 2023. Tegenwoordig kan alles. Accepteren, alles kan. Ik accepteren gewoon. Je bent serieus? Serieus. Wat moet ik met hem doen? En als mensen slecht praten over je dochter en zo. Je weet hoe de wereld nu gaat toch? Iedereen praat slecht over iedereen. Zo, maar dit is... Ik maak me wat mensen zeggen, bro. Boa noite. Hoe kun je te paragen? Boa noite, Kushumana. Je moet daar gaan. Je moet bij Baila. Kom er weer bij. Baila gewoon. Maar dan moet je nog zo, kom er bij. Nee hoor. Maar dan moet je vrij worden. Straks. Beetje contenta. Ok, uma pergunta. Body count é importante, Papa? Body. Count. Vai homem, eu poderia quando mulher aí. No, ito importante. No? Pero tayo importante. Tu boa amiga não bisava, o que gai bom. O gai tá do mulher tá pega. Agora? Depende. Quando su futuro tá quando? Ja, klopt. Nee. Amin na tabaya. Bij kosten budget. Dus, tayo importante. Ah, se homem pode trazer o body count tá. Enta machados, hindi Tá problema. mais quanto? 2, 3, 2, né? Bota livre. Quanto é, Bodi? 43. 2, bota livre. E gasta cá? Aí naman. Não, de uso. 2. Quanto é, Andy? Un tem 20 e outro tem 3. Ah, wala na tene com mamãe que assim 2, 3 já. Sim, tá nada. Não sabe. Ok, uma pergunta mais. Largura tá conta? Sim e não. Sim e não. Bom. De prome, esta bata conta, paso a mim mesmo chiquito, mas ele Lilleputter. Dus mi também tá bata que desde tamanho, pero aqui. Mi tá haya Sim, agora. vamos comer para cumprir não. Largura tá conta? Sim. Outra largura. Não é largura assim, né? É largura que é coquetinho. Não, não. Mi nota esta importante. É mesmo por o zebo. Ficou chiquita também. Já poderia dar tua camisa. Denanishi. Nessa rea. Goedenavond, ik sta hiernaast. Jentje. Jentje en Sini. Sini. Ja. Is dat je volledige naam? Nee. Wat is je volledige naam? Sinai Solen. Hey, zo, echt een Antilliaanse naam man. We houden bij Sini, ja? Ik heb een vraag voor jullie. Ten eerste, wat komen jullie hier doen? Gaan jullie dansen? Ja, genieten. Genieten, je gaat helemaal los? Misschien. Ga je bumperen of ga je kleven? Ik weet niet. Moet nog kijken. Kijken, wat ga jij doen? Bumperen of ga je kleven? Denk bumper. Ja? Je gaat los? Helemaal los. Is lengte belangrijk? Ja. Ja? Ja. Voor lengte? Gewoon groot genoeg. Groot genoeg? Ja. Oh. Ja? Vind je dat belangrijk? Ja, dat is toch belangrijk? Als je er niks mee kan? Ja, ik weet niet. Zolang je het maar voelt.
Ja. Hij weet niet wat hij daarmee moet doen. Vind jij lengte belangrijk? Ja, zeker. Ja? Ja. Hij moet, wat moet hij zijn? 1,80 of zo. Ja? Ja. 1,80. Ja. Daar beneden 1,80? Die lengte bedoel ik. Ai. Nee, dat weet ik niet. Dat maakt niet uit, denk ik. Dat maakt niet uit? Nee. Maakt echt niet. Nee, echt niet. Zolang die? Ja. Weet niet. Hij heeft een grote, maar hij weet niet wat hij daarmee moet. Nou. Hey, ik weet echt niet. Dan heb je een kleine, maar hij doet het goed. Of een grote, maar hij doet het niet goed. Nou, maar die kleine. Ja? Ja. Zo. Hij doet Hij het is wel, wel goed. die grote is wel goed in met zijn tong. Wat heb je liever? Tong of dat? Dat. Ja, geen tong. Nee. Vinger, dat. Dat. Ja? Ook al doet hij het niet goed. Ja, dan maar dat. Ja? Maar met zijn tong doet hij het beter. Weet je, dan maar met die tong. Laat me met die tong komen. Wat is belangrijker voor jou? Hij doet het beter met zijn tong dan wat hij daar beneden heeft. Ja, dan maar tong. Ja? Ja. Je wilt hem niet voelen. Nee joh. Net vond je lengte belangrijk. Ja, is ook belangrijk. Maar ja, als je het beter met je tong kan, dan maar je tong. Oké, goedenavond. Ik sta hiernaast. KD. Eli, wat doe je hier? KD. Sorry? KD. Oh, KD. Sorry, KD. Wat doe je hier? Nou, even een avondje uit. Oké, ga je lekker genieten? Ja, zeker. Wat drink je? Ik drink nu vodka cola. Oké, ga je straks los? Ja, zeker. Ga je bumper of ga je kleven? Ja, ik doe gewoon rustig aan. Rustig aan? Ja, rustig aan. Hoeveel stuk drank is dit? Dit is mijn eerste. Eerste, hoeveel ga je drinken vandaag? Hè? Ik houd het gewoon rustig. Ik blijf bij één. Moet je rijden of zo? Nee, ik hoef niet te rijden. Nou, dan ga los. Maar je hoeft niet altijd overdreven. Dus 1, 2 is... Maar je hebt ook geen drank nodig om los te gaan, hè? Nee, zeker niet. Zeker niet. Ik wil je straks los zien gaan. Met die bumper. Of aan het kleven. Oké, we gaan naar de vragen, ja? Wat is de gekste plek waar je ooit hebt gedaan? Gekste plek? Kom niet met slaapkamer, want dat is niet gek. Ja, goede vraag. Ik zeg je eerlijk, ik heb nog geen gekste plek. Wat is een normale plek voor jou? Ja, slaapkamer. Oké. Even zeggen dat het... Oké. Die andere plek dan? Wat is die andere plek? Nee, ik heb echt geen gekke plekken gehad. Je hebt saaie leven, man. Ja, ik heb echt saaie leven. Auto, keukenblad, Ja, keukenblad is gevaarlijk hè. Messen, dit, dat. park. Dat wil je niet. Nee, park niet man. Dat is te dat is openbaar. Is bodycount belangrijk voor je? Ja, dat is voor mij wel belangrijk. Ja? Ja. Dus je hebt me net ontmoet, je gaat mij gelijk vragen wat is je bodycount? Nee, ik ga je niet gelijk vragen, maar... Wanneer ga je het vragen? Eindelijk ga ik het wel vragen. Wanneer? Ja, hangt af van de vibe. Kijk, als het goed klinkt, dan ga ik je wel snel vragen, maar... Maar waarom wil je dat weten? Ik wil niet dat je met 80 dames bent. Is mijn verleden- 81ste. Is mijn verleden, ik ben jong geweest en nu ben ik gewoon rustig. Ja, dat is een goeie. Ja, hè? Ja, maar ik vind het alsnog belangrijk. Je moet gewoon weten. Maar niet dat ik iets mee doe, hè. Ik wil het gewoon weten. Wat is jouw bodycount? Ik wil het gewoon weten. Ja? Ja. Hoe oud ben je? Ik ben 25. 25? 25. Heb je een relatie nu? Nu niet. Nu niet? Nee. Dus wordt bijna 2. Ja, wie weet. Ga je op jongens of vrouwen? Jongens. Geen vrouwen? Nee. Ooit iets geks gedaan met vrouwen? Nee, ook niet. Zo kinky, hè? Ja, maar ik ben Uitproberen? niet voor open, nee. Niet op je bucketlist? Nee. Ga genieten van je avond, ja? Ja, Dankjewel. Dank je. Broer, ik sta hiernaast. Ismar. Kong? Ismar. Ismar. Yeah. Como quer na papamento fulano? Pavimento. Papamento. Yeah. Bom, abotar body count importante. Toch zie je bombo. Kana tira palo do caminho off. Tira palo quem guta agora, but tira palo bota intercambiar espírito dan. Kiba body count. Nagaya boa. Mino sa body count pero tam. Conte, no sin tempo. No. Conta não com nome. No, com nome se boa. Con na Kio 10, 10 plus seguro sim. 20, No, 20 tampouco assim não. G5. É, 15 não. Qual barrio não dá? Ai não, tanto gosto assim não. Bom, me deu uma pergunta, babo.
Hoe mas? Como é que mag die bij fiesta suso? Sei, como lá? Carnaval. Como lá? Suso. É. Kill. Ora salikas kill di misdi. Como lá, irmão? Suso. É. Que amiga de mafa felo DJ. Temos essa que tá assim. Me dá confiança. É assim algo com em nome de aceita sua responsabilidade. Vou te mag te style suso. Boso DJ. Como lá? Sé? Como lá, Mati? Boyu mu é comum. Boyu hombu comum. MNN. Ja, com o baibin, boyu moeda, é sexo que me está. Eu ainda amo, nasce para bira mas o boyu da puta da se queda chico amo, né? Ainda acho como é. Pero esse aí tá menos erg babo. Para mim sim, minha opinião. Pero vou também aqui aya. Donkey Kong. Que bom que é assim. Tá caro minha vida tá. Carme tá. É, caro me tá não. Ano é bom, yuma rico. Só de responsável, lo menos aceita como meu. Digo não. Mas coisa duro, tá duro. Digo. Nanda bisa tá sinala nas. Mas estou sentado soldando e mole. Goedenavond, ik sta hiernaast. Ashanti. Hoe is het, man? Goed hoor, met jou? Met mij gaat lekker. Wat drink je? Hennessy Cola. Hennessy Cola. Ja. En? En wat? Voel je het al? Ja, tuurlijk. Ja? Ja, tuurlijk. Ga je zo los? Wat zei je? Ga je zo los? Nee, ik ben eigenlijk voor supporten, man. Wat? Ik ben eigenlijk om te supporten. Alleen supporten? Ja, man. Ik wou net zeggen, even turnen voor de mensen die kijken, even een showtje geven. Ja. Oké, ik heb een paar vragen voor jou. Oké. Ja? Ja. Ik begin makkelijk. Je hebt een dochter en een zoon. Wat zou je accepteren? Je dochter is een... Ja, hoe moet ik het zetten? Je dochter is een en je zoon is gay. Wat zou je accepteren? Eigenlijk, ik zeg je eerlijk allebei. Ik kan niet voor ze beslissen wat ze willen zijn, toch? Dus jij zou accepteren dat je zoon gay is. Dat snap ik. Maar je zou ook accepteren dat je dochter met allerlei mannen naar bed gaat? Ja, dan accepteer ik toch wel dat mijn zoontje gay is. Ja, sorry man. Toch liever dan? Jawel, toch mijn zoontje gay, want ja. Maar oké, ze is geen slecht, ze is een hoer. Ze krijgt wel voor betaald. Nee, wil ik liever toch niet. Sorry? Wil ik liever toch niet. Nee? Toch liever een zoon die gay is? Ja. Die aan mannen de dingen zitten. Ja, dat maakt niet uit toch? Oké, volgende vraag. Is lengte belangrijk voor jou? Of grootte, hoe je het maar wilt zien? Ik zeg je, Lengte van lichaam, maar lengte van wat hij bij zich heeft. ik zeg je heel eerlijk, nee. Als je ermee kan werken, is het meer dan genoeg. Ja, dus een kleine gewoon goed. Ja. Als hij maar weet wat hij daarmee moet doen. Wat zei je? Als hij maar weet wat hij daarmee moet doen. Ja, precies. Ja, je aspect voor. Ja. Zou je met iemand gaan die beter met zijn tong is? Wat zei je? Hij is beter met zijn tong dan met zijn ding. Ik weet niet. Dat weet Nog je. nooit gehad. Met dat ding werken is belangrijker voor je. Ja. Ja? Ja. Oké. Is een body count van een jongen ook belangrijk? Nog een keer? Zijn body count, is dat belangrijk? Nee, een jongen is een jongen, dus ja. Zeg je? Nee, een jongen is een jongen. Wat wil je daarmee zeggen? Jongens zijn wat Wij mogen gewoon iedereen naar bed. Nee, kijk, niet iedereen. Maar kijk, een jongen blijft een jongen. Hij gaat sowieso doen wat hij wil. Dus ja, weet je. Dus als ik naar jou toe kom, hé, ik heb 50 body count. Mijn body count is 50. Kijk, in het verleden boeit me niet.
Nee, dat boeit mij. Wat ga je nu met mij doen? Ga je vreemd of blijf je bij mij? Ga je meer bodykant houden of bij mij blijven? Ik ben benieuwd waarom je dat zegt. Ik wil bijna zeggen, hé, wij vinden Materium Boys, maar Nee. wat is jouw bodycount dan? Mijn bodykant? 5. Ben lief man, volgens mij liegen jullie allemaal van iedereen komt. Nee, ik ben serieus. 5. Heb je nu een relatie? Wat zei je? Heb je nu een relatie? Nee. Dus het wordt bijna 6. Ik blijf Binnenkort niet is het 6. Nee, ik blijf niet meer single. Veel beter zo. Voor hoe ja. lang? Nou, vanavond niet meer misschien. Wat zei je? Nou, vanavond niet meer misschien. Nee, vanavond ook. Ik blijf single. Ik sta hier naast. Chaya. Hoe? Chaya. Chaya. Chaya, alles goed? Ja hoor, met je. Ook goed. Voor wie ben je hier gekomen? Voor wie? Voor welke artiest bedoel je? Ja. Toesting. Toesing. En GD Miel. ¿Quién moet hebben? De twee fiesta. Haha! Van jou een vraag wat mij weet. Bro, luister. Liever een dochter als een of een zoon als een gay. Wat zeg jij? Liever een dochter als een of een zoon als een gay. Geen van beide. Geen van beide? Waarom niet? Waarom niet? Niet. En wat als het wel gebeurt? Dan liever een dochter als een Toch wel? Waarom? Ja. Oké, moeten ze het dan betaald doen of gratis? Wat zeg je? Een hoek is betaald toch? Hey! Sowieso betaald. Oké, mijn volgende vraag voor jou. Vind je bodycount belangrijk? Wat zei je? Vind je bodycount belangrijk? Body count? Ja. Nee. Niet? Nee. Dus als een man 20 plus heeft gehad, maakt niet uit. Wat zei je? Als een man 20 plus heeft gehad, maakt niet uit voor jou. 20 plus? Oh, je bedoelt hoeveel vrouwen hij heeft gehad? Ja, je weet nooit wie wat heeft gedaan, hè? Maar is het voor jou belangrijk? Ja, weet je, dat kan je niet weten. Dus wat je niet weet, kan je niet oordelen. Oké, ik ken jou, dus ik weet al wat je tegen mij gaat liegen. Maar, kom! Kom! Wat is jouw bodycount? Wat hè? Wat is jouw bodycount? De mijne? 10. 10. 10. Kijk in de camera en zeg 10. 10. wanneer heb je dit geteld? Wat hè? Wanneer heb je dit geteld? Wanneer ik dat heb geteld? Heel mijn leven toch? Je houdt het bij? Sowieso. Ja? Echt? Tuurlijk, ja. Heb je ook die namen doorgeschrapt? Nee joh. Maar is die nodig toch? Nee niet. Niet nodig. Bon. Maar Jullie moesten toch weten wie je dat vraagt? bon, ik ga terug op mijn eerste vraag. ¿Quién moet bellen specifiek? Juende, Awagi Juende, dat kan je even. Laat me kijken wie bij je favoriet staat. Ahora man. Awodo. Bon nummer dan? Eyo. Eyo. Eyo? Ja. Bon. Met kom isa rustig kubo. Paking babinha gina. Ah? Paking babinha gina. Why mo als no man? Eh ben porna. Zé. Bos anda bin kleva we. Sowieso. Was er niet passende, ja. Boting uri babista ka ba? Ah? Boting ungri babista ka ba? Como tem uma vista? Se. No, ah? Ainda no. Qualquer mama me ganha assim me detene. Qualquer mama com me ganha me detene. Eh mesa ta mama. Ai, sanga grande. Un yumu kom op. Wat? Pay. Un yumu kom op pay. Of un yumu M&M. No, no. Ei, Entende? no, yumu eu apa mas you amo no bobi mas. Yumu Di kong. Ei, you amo no bobi mas. Di ko no. Asin na lang na tabi sabo. Aceita. Guarda respect mino. Di kong. E no por. Eh tabi sabo papa gay mi guste. Então gosta de manemi, então gosta de manemi. Então gosta de manemi. Eh tabi sabo papa tawa mo mi gusta. Então bote tem casco. Mita parabani.
Tupac Benito. Com? Tupac Benito. Bom, me tem para pergunta, Pablo. É prometa botar aí que o body count tá importante? Ele, sowieso sim. Mas isso daqui é importante. Quanto body count você? Oh, amor. Isso é ele, não sabe. Ele vai me salvar, tá ganhando. Bom, vamos ter minha mana acerca? Eu não sei, vou lá no place party, Bom, me vai pedir duas perguntas, me sora. Yumu é como pu ou yumu como gay? Tem contesta de você. Não, contesta-me. Não vou contestar. Se você não contestar-me, você está para o Ora, vou ter que parar, você vou contestar. Não, me que contesta? Ah, bom, vou que contesta. E um de dois. É quando contesta? Contesta dá. De como é pergunta de mulher? A sua menina tá do Yu por Yu Maria. Alô? Se você ama brincar, sabe o papa? Me saca para vai rábia, pero. Mas mira, Derek tá. Pero quanto é meu time? Quanto é? Esta maneira um de 5 anos. Maior que me sora, me tapare com ele. De como? De 5 anos. Não, maior que de 5 anos, maior que já, tá subida, eu tenho coisa, sabe que tá, espera tá grande, eu tenho dar pai. Assim, eu digo assim, é para cair, não só para cair dentro. Alô, aí o moeu. Já, e o moeu tá, mas tá grande. Eu digo assim, é para não cair, mas não tá pouco cai dentro. Bumper Klever on. Die Jerry loaded de building. Wat zeg je? Lopen we ons aan toe. Vandaag zijn we een beetje op die bumperkleven-achtige shit. Ja? Vind je dat bodycount belangrijk is? Nee, man. Waarom niet? Hoeft niet. Bon, quanto bodycount boting? Ontelbaar. Ontelbaar. Bon, me seguinte pergunta. Yumu é een dochtertje als een of een zoon als een gay? Nee, maar... Met die jongen wegen mij, maar bij mij is het kooi nog, man. Ik wil antwoord. Mi begon eens samen kooi, man. Ik wil antwoord. Nu niet door, hè? Nu niet door. Waarom niet? Waarom draai ik kwam ik? Nu niet door. Uninang je kaas, wat yumu é? Bo yumu é bisabu ya papa te sei me que é. Nee. Waarom niet? Não, só. Want als we dat bij jou zien, não que vou vir essa. Yumu é como p of yumu como gay? Tudo amorei. Tudo amorei. Dico. Mas o sorriso meu é sabia que me anda vira puta. Meu amo também sabia. Então sabia para trás, hein? Mas cara, sabe tudo amorei. Que me anda que estima, lá vai. Dico. Dirimpendo me deu mais. Que me botou na contexto, me deu mais senhora não. Dico não. Então vai não. Body count é importante? Não. Dico não. Mas a minha gay com não tem body count, a minha net uno. Que me esse significa com a minha não é importante, tá comigo, né? Ei, Bichar, guarda a câmera, guarda. Não, de como tá a minha? Não, me não tá ribo. Guarda a câmera, contesta já hoje. Até me dá para contestar, mas cara sabe não, a minha tem body. Mi body count uno. Mi body count na uno que men. Minha quer que tá mais importante, não? Digo, quando digo tá? Me sei bom manang. Como sei me manang? Jesu? Não, cuti me cerca. Porta contigo com o ouvido me cerca. Ah, wat een porqueria. Wat een porqueria. Anton Minding Kondong. Ja mensen, dit is MC Nixon. Ik hoef hem niet voor te stellen eigenlijk. Nixon, ik heb 2 vragen voor jou. Ja, de eerste. Vind je dat bodycount belangrijk is? Para colmo, maar ik heb over de kogin naar Phoenix. Nou, dat is belangrijk. Waarom niet? Zo ja, no. Passado do passado. Keep a body count up. Nou, met die body count. Vamos ser mi mana?
No. Bom, siguiente pregunta, Lieli. Eso. Bota yumu é. Sowieso. Bom, yumu é como p*** of yumu como gay? Ik hier wat opjagen een keer. Minda wees je in de konijn. Bumper Klever no está, contesta. Minda wees je in de konijn. Minda wees je in de konijn. Pero contesta. No, mi pongo contestar, güey. A mí te cojo, a mí, ¿vosado? Tú tienes que votar lo que no quiere. No está aceptado, tú tienes que manera está, ¿vosado? Me hobby love gewoon para tú tienes. Me tem duas perguntas para Lieli. Botar aí que o body count é importante? Kiko? Body count. Sí, pero al final nunca vamos a ver realidad, ¿no? Que body count tá? Uno. Você tá tudo, então? Vamos ver. Men contesta você antes. Ah, me sabe, me sabe. Meida training agora? Uno. Botiu? Sí. Homem ou mulher? Mulher. Esse aí tá bom. Yumu é como p*** ou yumu como gay? A mí dime yumu é. Yumu é como p*** ou yumu como gay? Não, me voorkeur na you, ah. Die voorkeur. Que bem p*** tá bom. Quando que bem p*** não? Me voorkeur na you. Que bem p*** tá bom. Bota aceitar? Na you. Tá me use, ah. Bota aceitar? Pode jogar na conhece? Bota aceitar? Seguro, tá me use. Awo que bem gay eu. Pode enquanto nego né. Não dá para you guys. Pero menko bota ane de menko? O mengo. Kusela que da homo parar em supia lá. Bom, me dá outra aqui nesse dia, pero wasado. Tá me use, tá me use, wasagaba. Awo aqui o buzi. Botei. Zé, nós temos riba candela. Me tem duas perguntas seguro para. Viu? Botar aí que o body count é importante. Body count? Isso é importante, não? É importante sim ou não? Então sim. Quanto body count você? Não precisa me uma neti chanco de wala. Wala me com mi calculator. Vamos ser mi mana? Não me está indo o magde. Awo, é a seguinte pergunta para botar. Yumu é como p*** ou yumu como gay? AK-47. Me te bevra you p*** sim. E you p***? Peter Sesseng. Sim, não, é tu é que passa aqui. Vind je dat body count belangrijk is? Nee joh, het is verleden tijd. Het is verleden tijd, maakt mij niet uit. Wat is jouw body count? Kan jij dat bijhouden bro? Heb je mijn handen nodig? Ik stap in jouw voetstappen, ja, dus ik weet niet. Hey! Bon, luister, de volgende. Een dochter als een of een zoontje als een gay? Allebei bro, maakt mij niet uit. Als mijn kind is bro, als zij kiest om dat te doen bro, ewa. Ik doe mijn best om ze op de juiste manier op te voeden, maar hun kiezen zelf hun weg bro. Van waar heb je die mediatraining? Van waar heb ik die mediatraining? Ook in jouw voetstappen papa. Ik heb 2 vragen voor jou. 2 vragen? Vind je dat body count belangrijk is? No man. Kijk. Aan de ene kant niet, maar aan de andere kant broer. Als je body count hoog is fire man. Wat is je body count? Mijne? Is mij is 20 of zo man. Is in 20 zegt hij dan. Is laag, is rustig. Hoe oud ben je? Boven de 20. Boven de 20. Oké, luister. Ik ben de neef van jouw vader. Dus als je de volgende vraag
fout beantwoordt, heb ik het recht om jou te slaan. Klopt? Ai. Oké. Een dochter als een of een zoon als een gay? Bro, een dochter als een broer. Mijn zoon wordt man. Mijn zoon wordt man, alles geen zoon. Mijn zoon wordt man, alles geen zoon. Waarom? Bro, is dat echt een vraag? Broer, je kent mij. Dat gaat gewoon niet. Broer, mijn zoon moet man worden. Snap je? Ik wil geen gay als een broer. Vind je dat bodycount belangrijk is? Ja, tuurlijk broer. Je kan niet zomaar met een chickie gaan. Bodycount 100. En daarna de jouwe ze samen zetten. Broer, dat gaat niet. Oké, wat is jouw bodycount? Mijn bodycount? Dat is geweldig. God weet mijn bodycount. Heb je mijn handen nodig? Wat zei je? Heb je mijn handen nodig? Broer, ik zit goed man. Oh, de volgende. Ja? Een dochter als een of een zoon als een gay? Hey, beter een zoon die gay is. Ik breng hem zelfs zijn nagels doen. Je weet toch? Als je een dochter hebt die is, jouw matties gaat er zelf eroverheen. Dus wacht. Je hebt liever een zoon als een gay? Ja. Hey broer, hey, ik breng hem zelfs zijn nagels doen. Hey, een zoon die gay is of een dochter die is. Wat wil je? Broer, mijn dochter. Nee broer. Hey, je hebt kans dat zelfs je matties eroverheen gaan. Broer, maar hey, jouw zoon dan? Ik breng hem zelfs mijn nagels doen. Hey, als je matties hebt, we pakken hem ook misschien. Hey, we maken dan met de boel erin gooien. Kwe. Ja mensen, dit was Bumperklever, Gebroeders Wolf. Vergeet niet te abonneren, like, deel, share, like, deel, share. We willen de 1000 abonnees aantikken. Vandaag nog. Duimpje omhoog. Gebroeder Wolf. Duimpje. Dankjewel.